Nenge. Sei de me pacho se. Kong mek yo mokisi ala de nenge. Da wosi van nenge. November 2018. Louise Wondel. Dichteres in het Aukaans en Saramakaans, danseres. Louise Mini-Winnie Wondel heeft steeds op heel bijzondere wijze haar Maron-cultuur in relatie tot land en volk belicht. Haar gedichten vormen een aanklacht tegen de sociale wantoestanden, de onderdrukte positie waarin de Marons verkeren en tegen de vervreemding die het stadse leven teweeg heeft gebracht in hun eigen cultuur, normen en waarden. Zij schreef haar gedichten in haar moedertaal, het Aukaans of een Djuka, waarbij ze de jongeren opriep om de vrijheidsgedachten van hun voorouders niet overboord te gooien. Ze was oprichter, voorzitter en artistiek leider van de sociaal-culturele vereniging Fiamba. Louise heeft Suriname meerdere malen mogen vertegenwoordigen op internationale podia tijdens dans, culturele en literaire festivals. Colombia, Medellín, Wada. Dansi. Mie dansi, fu seke, ala dentaku denkipu. Dansi, fu teke kakiti, fu mi denki, bundenki. Mie dansi, fu vekia yeye. Ook besteedde zij veel aandacht aan vrouwen en jongeren in probleemsituaties en richtte samen met Tolin Alexander de stichting Ontwikkeling Hanna's Lust op. Mede dankzij haar doelgerichte acties als voorzitter werd een openbare lagere school de Hanna's Lust opgezet. Louise Wondel bleef de Afro-Surinamers oproepen om hun zelfbewustzijn te scherpen en oog te krijgen voor hun eigen culturele en historische achtergrond. Louise Wondel.